sappige leertjes van Justin Sperkament. Dus welkom bij een gloednieuwe video op ons kanaal. Het is eindelijk tijd, ik mag het aankondigen. Ik doe mee aan de UPA EL. Het Pokémon Draft toernooi van PokerRun HD. De gasten van PokerRun HD hebben mij uitgenodigd om mee te doen aan hun Pokémon toernooi. En ik heb daar natuurlijk ja op gezegd. Ik heb daar in ieder geval heel erg veel zin in om mee te doen. En we hebben afgelopen weekend hebben we onze Pokémon's gedraft. En ik wil jullie in ieder geval alvast laten zien welke Pokémon's ik allemaal heb gedraft. En wat de teams zijn waar ik tegen mag gaan strijden. Het is zo dat dit de teams zijn waar ik tegen mag gaan strijden. Ik moet tegen de Dazzling Togekiss. Tegen Duvertown Blaziken. De German Totodile. Glacius Glaceon. Darkness Fire, die is van Sander, die kennen jullie nog wel van onze Let's Race die wij samen hebben gedaan. De Maaslanders Vaporeon, MVV Marshadow, Memphis Sableye, MVV Trico, PC Emboar en de Tilburg Tyranitars. Dit zijn de teams waar ik in ieder geval een aantal van tegen moet, want we worden in pools gedeeld, die zijn nog niet bekend. Het zal ook gaan beginnen pas aan het begin van januari, denk ik. Of in ieder geval in januari begint het. Als de eigenaar van het toernooi terug van vakantie is, geloof ik. En dan, daar heb ik in ieder geval heel erg veel zin in. En die gaan jullie dus allemaal zien op dit kanaal. Daarom dat ik ook nog geen nieuwe serie heb die ik alleen doe. Omdat ik dat graag deze video's daarvoor in wil plannen. Ik laat jullie in ieder geval zien welke Pokémon's ik allemaal heb gekozen. Mochten jullie de regels van de draft van een draft toernooi niet kennen, ga dan in ieder geval, sowieso moet je dat even doen om de hele draft van alle andere teams te kunnen bekijken, naar het kanaal van Pokémon naar deze gaan. Ik zet in ieder geval een link in de beschrijving. Ook naar het filmpje waar de hele draft te zien is. Dus kijk die ook eventjes. Daar zie je mij ook. Ik lig daar ook een beetje in mijn Pokémon's toe. En je ziet alle andere teams ook. Daar worden de regels ook een beetje uitgelegd. Het gaat in ieder geval zo. Je mag van. Je hebt tiers, groepen met Pokémon. Daar mag je er of één van, of twee van, of drie van kiezen. En je hebt nog wat free spots. Ik mocht beginnen met een reservering. Dus ik mocht van al deze Pokémon's mocht ik één Pokémon reserveren. Dat ik in ieder geval zeker weet dat ik die kon kiezen. Want we mochten allemaal na elkaar kiezen. En het kan zomaar dat jouw Pokémon die je graag wil wordt gekozen. Dus de eerste Pokémon die ik had gereserveerd was natuurlijk mijn mascotte, de Azumarill. Ik vertegenwoordig trouwens de AZ Azumarills. Ik vind het wel een leuke naam. Ik vind mijn logo ook mooi. Dus ik dacht, er moet een Azumarill komen. Oh ja, en ik heb ook alle Pokémon's die ik ga gebruiken zijn Shiny. Want ik ben de echte Shiny Hunter, zoals jullie misschien wel weten. Mochten jullie willen weten welke Shiny's ik allemaal al heb gevangen, daar heb ik ook altijd een linkje van in de beschrijving. Dat je in ieder geval altijd kan zien welke Shiny's ik allemaal heb gevangen. Het zijn er inmiddels al redelijk veel. Ik ben er zelf best wel trots op. En ik ben er nog elke dag mee bezig om Shiny's te vangen. Dus in ieder geval, kijk daar maar eventjes naar. De eerste Pokémon is dus Shiny Azumarill. Gewoon Azumarill, een water fairy type. Ik weet in ieder geval dat Huge Power en Play Rough best een goede combinatie is. En Belly Drum ook. Maar ja, dan moet hij natuurlijk niet na één hit daarna dood zijn. Omdat hij natuurlijk de helft van zijn HP verliest. Maar dit kan best een sterke Pokémon worden. Ik wil natuurlijk niet al mijn strategie al gaan verklappen. Maar van de eerste twee wil ik in ieder geval. Of van de eerste en de derde wil ik dat in ieder geval wel eventjes toelichten. Dus vandaar. De eerste is dus de Azumarill, mijn mascotte. De eerste ronde die echt werd gedaan, dus dat we echt om de beurt Pokémon gingen pikken, dat was ten eerste deze Kartana. Ik weet dat Justin erg van Kartana houdt en hij zegt van de Pokémon is zo sterk met die ability en heeft gewoon, ja, daar kan je echt teams mee slopen. Ik dacht van ik moet voor Kartana gaan. Ik wilde gewoon een keer proberen, ik wil het zelf ervaren hoe het is om een Kartana te gebruiken in je team. Ik ben gewoon heel erg benieuwd, dus vandaar dacht ik, weet je, het is voor mij toch voor de fun. Er zitten best wel bij die er heel veel verstand van hebben. Ik heb dat zelf niet, dat ga je ook zien in de wedstrijden, maar ik wil in ieder geval wel laten zien dat, of ik wil in ieder geval gewoon proeven hoe deze Pokémon speelt. En misschien dat ik hem wel vaker dan gebruik, omdat ik wat liefde creëer voor deze Kartana. In ronde 2 drafte ik mijn Mega. Je mag één Mega Pokémon draften. En ik heb voor Mega Beedrill gekozen, omdat ik wel eens filmpjes heb gezien van een Mega Beedrill met Velstinger. En ik dacht van, wauw, dit wil ik een keer proberen. Als dit echt zo goed werkt als deze nu laat zien. Ik dacht van, nou, dan moet ik voor de Mega Beedrill gaan. Ik heb overigens ervoor gekozen om... Eigenlijk, ik heb volgens mij alle types erin zitten, behalve normal type. Verder heb ik elke type vertegenwoordigd. Nu kan je natuurlijk altijd maar 6 Pokémon kiezen per gevecht, maar in ieder geval heb ik het wel geprobeerd. Dan kan je natuurlijk even kijken welke Pokémon heb. Ik weet toevallig dat MVV Trico van Saman
4 vuur-Pokémon's heeft of zo. Dus dan weet je in ieder geval dat je 2 water-Pokémon's mee moet nemen. Want de kans dat hij 2 vuur-Pokémon's meeneemt is erg groot. Dus je kan per team een beetje gaan bedenken wat je allemaal meeneemt. Maar ik heb in ieder geval Mega Beedrill ook toegevoegd in ronde 2 aan mijn team. Dan hebben we in ronde 3 Crobat. Ik ben echt de langzame hand steeds meer fan van Crobat aan het worden. Vooral met Acrobatics vind ik altijd een heerlijke aanval. Dus zeker daarom heb ik ook voor Crobat gekozen. En ik dacht van ja, die stond in de UU-list. Ik dacht van ik ga gewoon voor Crobat. Ik heb al een beetje liefde voor hem, maar misschien dat ik hem nog wel fan van word. Of ja, juist wel helemaal niet. Als hij je niet goed bevalt, dat zien we dan natuurlijk vanzelf. In ronde 4 moest ik een vuur-Pokémon draften. En het probleem met het draften van de vuur-Pokémon was... ik wou een vuur-Pokémon die... ik wou Chandelure draften. Alleen die had Saman toen al gedraft. En toen was ik echt boos. En toen had ik als tweede optie had ik Infernape. Maar die, omdat hij Wheel Draft had, omdat hij aan het laatste zat, mocht hij 2 Pokémon kiezen. Koos hij en Chandelure en Infernape. Dus toen bleef alleen Darmanitan en Entei nog over. En Darmanitan ben ik gewoon niet zo fan van, ook design-wise. Hij heeft natuurlijk ook wel de fight type. Maar ik dacht van, nee, ik ga gewoon een keer voor Entei. Ik vind hem wel de lelijkste van de 3 honden, maar ik ga het toch een keer proberen. Misschien dat ik ook voor hem wat liefde kan krijgen. Nu moet ik wel zeggen dat ik Shiny Entei zelf heb gevangen. Dus misschien dat dat al een beetje helpt met het appreciëren van deze Pokémon. De volgende pick was Alolan Golem. En dat was ook niet helemaal de bedoeling. Glaceon die had de Alolan Raichu net voor mijn neus weggepikt. Dus toen moest ik voor een andere elektrische Pokémon gaan. En toen dacht ik, nou ja, welke Pokémon is nog meer PU? En nog meer niet alleen elektrisch, want dat vond ik dan wel belangrijk. Want ik had nog Electros volgens mij kunnen kiezen. Maar ik dacht van, ik ga voor Alolan Golem. Ik heb hem nog nooit gebruikt. Ik ben erg benieuwd of het een beetje vooruitgang is op gewone Golem. Ik denk het wel hoor. Maar ik ben wel erg benieuwd wat Alolan Golem gaat toevoegen aan dit team. Dus ik heb hem in ieder geval meegenomen en wellicht dat ik hem ook wel ga gebruiken in een gevecht. Dan hebben we de tweede PU-monster in ronde 6 gekozen. Dat was Crabominable, zoals jullie kunnen zien. Die design is oké, maar zoals je ziet, Crabominable is wel het is een grappig Pokémonnetje. En het is natuurlijk Ice Fight, wat best een leuke combinatie is qua types. Dus en ook Crabominable heb ik nooit gekozen. Ik heb heel veel van Pokémon's gekozen die ik nog nooit heb gekozen of die ik graag wil uittesten om ze misschien wel beter te leren kennen. Ik heb wel Azumarill eens in mijn team gehad hoor, maar ik vind Azumarill gewoon een hele vette Pokémon. Het is mijn tweede lievelings-Pokémon na Blaziken natuurlijk, zoals de velen van jullie wel weten. Die ik trouwens niet kon draften omdat hij er op een of andere manier niet bij stond. Wat ik wel jammer vond, maar dat maakt er niet uit. Even kijken, mijn ronde 7 pick was Goodra. Goodra vind ik ook een hele vette Pokémon. En ook eentje die ik al heel lang wil proberen. Maar elke keer omdat hij maar 1 type heeft, omdat hij alleen Dragon is, tegenhoudt om het te gebruiken. Omdat ik dan gewoon iets mis in mijn team. Dus vandaar dat ik meestal Goodra niet pak. Maar ik dacht, nou, nu is een mooie kans om Goodra te pakken en dan represent hij mijn dragon type zeg maar voor de game. Dus als ik tegen iemand moet waar ik dragon type goed op kan gebruiken, dan kan ik Goodra meenemen. Dan hebben we als volgende Pokémon een Spiritomb. Die was echt out of the blue dat ik die koos. Ik zag hem ineens en ik dacht oké, weet je, die types heb ik nog nodig. Laat ik gewoon voor Spiritomb gaan. Ook omdat ik Spiritomb al ken. Omdat ik die veel in Let's Plays heb gebruikt. Maar ook vroeger toen ik nog wel cheatte. Als je nu cheat. Degene weet misschien wel over wie ik rap. Dat vind ik echt heel slecht. Dus ik dacht van, nou, ik ken Spiritomb. Dus ik ga Spiritomb gewoon gebruiken. Heb ik weer wel types gecoverd. Dus vandaar Spiritomb. De volgende is Steelix. Ook een Pokémon die ik niet zo snel zelf zou kiezen. Hij is op zich wel leuk. Leuke Pokémon. Ground Steel. Dus ja, kan waarschijnlijk geen kwaad. Wel tweede Steel type. Maar Steel type is op zich best een goede type. Dus ik dacht van ja, dan kan geen kwaad dat hij ook Steel type is. En ik had nog een grond Pokémon nodig. Dus ik dacht, laat ik gewoon lekker voor... lekker voor Steelix gaan. En mijn volgende free pick is Seismitoad. En die is ook heel laat bedacht pas. Ik wil eigenlijk een andere Pokémon kiezen. Maar ik dacht van, ik ga toch voor Seismitoad. Ook omdat ik Seismitoad ook wel eens gebruikt heb. En ik weet dat het best een goede Pokémon is. Alleen zijn hij heeft een dubbele weakness volgens mij. Want hij is watergrond geloof ik.
Dus gras is volgens mij zijn dubbele weakness. Als ik nu lieg, dat zou heel goed kunnen, maar dat maakt niet uit. Ik vind het in ieder geval een vette Pokémon. En hij is shiny gewoon heel vet. Dus vandaar dat ik, ja, weet je. En mocht ik nou tegen Samal moeten met zijn 100.000 vuur-Pokémons, heb ik in ieder geval nog een tweede water-Pokémon om mee te nemen. En dan als laatste heb ik Archops. En Archops is echt de afgelopen jaar echt veel hoger op mijn lijst gekomen. Eerst vond ik vind het nog steeds een best lelijke Pokémon. Alleen zijn Acrobatics is wel heel nice. En volgens mij heeft hij ook die ability dat als hij boven de zoveel HP is, dat hij dan super sterk is. Volgens mij, in ieder geval, ik vind het een coole Pokémon Archops. Dus die wou ik ook zeker weten aan mijn team toevoegen. Dus zoals je ziet heb ik een team van 12 best leuke Pokémons. Dus ja, ik denk dat ik zeker wel één wedstrijdje kan winnen. Dat zou moeten gewoon lukken. Hè? Jullie moeten allemaal voor mij juichen. Want ik wil gewoon één wedstrijdje winnen en dan ben ik al blij zat. De pools die moeten nog gemaakt worden, dus die komen er nog aan. Die krijgen jullie nog van mij te goed. Ik ga zeker eventjes naar PokerNAD om eventjes even te abonneren. Want daar komen eigenlijk alle matches die niet van mij zijn op. Dus is zeker wel leuk om in de gaten te houden. Daar dus even abonneren en kijk even de draft voor eigenlijk alle andere teams. Het is best interessant om even te weten. Dus ga even naar PokerNAD, de link staat in de beschrijving. Ben je hier nieuw, doe hier alsjeblieft abonneren. Geef de video een duimpje omhoog. En dan zie je graag de volgende keer weer. Ik heb nog maar één ding te zeggen. Dat is adios amigos.